Wat is er mooier dan fietsen langs de wijnranken op de Houwaardse Berg? Misschien is dat wel proeven van de wijn die ze in deze streek maken. Dat staat dus zeker en vast straks op het programma. Maar eerst wil ik meer weten over deze bijzondere plek. Welkom. Leuk tjennis, hè? Ja, dat moet gebeuren, hè. Dat moet gebeuren. Zeg, prachtig hier, hè? Mooi, hè. Hoe komt dat deze berg zo ideaal is voor de druiventeelt? Wel, eigenlijk is het zo. De streek in het Hageland is sowieso ideaal om aan wijnbouw te doen. Maar ze zitten hier op de Houwaardse Berg. En dat heeft alle natuurlijke elementen aanwezig om aan goede wijnbouw te doen. Mm-hmm. En uiteraard ook de Hagelandse grond. Hè? Ja. Want we spreken hier over de IJzerzandsteen. Die grond die ligt hier al van 7 miljoen jaar geleden. Hè? Want toen was de zee tot hier. Mm-hmm. En dan door eb en vloed, zijn hier dus zandheuvels ontstaan. Hè? De Houwaardse Berg, je moet denken, dat is één grote zandheuvel, uiteraard. Ja. Maar die zandstenen die bevat een belangrijk mineraal, het glauconiet, mm-hmm. dat heel belangrijk is voor de wijnbouw, want dat geeft karakter aan de Hagelandse wijn. En die ijzerzandsteen, die neemt de warmte op overdag en 's nachts geeft hij die af aan de wijnstokken. Dat is hier een microklimaat dan? Ja, eigenlijk is dat hier een microklimaat. Ja, zeker weten. De druiven hebben nog enkele weken tijd nodig om te rijpen. Dan gaan de wijnbouwers aan het oogsten. Onder hen ook Gerry Kalders. Hij is al 6 jaar gepassioneerd bezig met zijn vak. En Gerry, wordt het een goed wijnjaar? Het gaat de goede kant uit. Vorig jaar was heel goed. En dit jaar dat lijkt toch ook een heel goed jaar. We hebben wel een beetje last van de zonnebrand die we gehad hebben met de voorgaande, met de warme dagen. Mm-hmm. Maar het zal wel goed zijn. Ja. En wanneer begint de oogst precies? Dat hangt af van de metingen die we doen. We werken samen met een oenoloog en we gaan op regelmatige tijdstippen doen we metingen in de wijngaard. Mm-hmm. En dan gaan we testen van welke datum dat we moeten oogsten. Dat kan in de maand van september zijn, in de loop van de maand, in het begin of op het einde. Afhankelijk van waar de druiven staan, welk perceel en welke soort het is, welke variëteit. Mm, ik voel het. Het gaan heel lekkere wijntjes worden dit jaar. Ja. Joris, wijn moet je leren proeven, maar dat is niet zo eenvoudig, hè? Nee, zeker niet. En daarmee heeft de provincie de aromakaart ontwikkeld. En dat is uniek voor België eigenlijk. Die aromakaart die geeft eigenlijk de verschillende druivenrassen weer die je in het Hageland vindt. Mm-hmm. Dus we hebben Johanniter, een Kerner, een Pinot Noir, een Regent, met alle smaken, primaire smaken die je kan terugvinden in die druif. Ja. Stel voor dat we een wijntje gaan proeven. Ja, dat is een Pinot Noir van het Eikenvat, een rosé. Het voordeel van een Pinot Noir is dat we daar wit, rood ofwel rosé van kunnen maken. Omnifunctioneel dus. Dat is altijd. Helemaal mijn smaak. Ja? Oh, goed gekozen. Nog tot 8 september vinden er tal van activiteiten plaats in het teken van sprankelend Hageland. Er zijn rondleidingen en wijnterrassen. Zelfs de verborgen wijnkelders geven enkele van hun schatten prijs. Ontdek ze allemaal via de website van Toerisme Vlaams-Brabant.